Mijn naam is Frits van der Meer en ik ben behoudsmedewerker bij Tresor. Mijn topstuk dat is dit boek. Dat is een boek van Elisabeth Menalda. Zij was boekwinster. Ze is geboren in 1895, overleden in 1997, dus zij is 102 jaar oud geworden. Dus boekbinden moet wel een heel gezond beroep geweest zijn, denk ik. Maar goed. Zij was misschien wel de belangrijkste boekbindster van de vorige eeuw. In die zin dat haar werk altijd van hoge kwaliteit was. Nou, dit boek dat ligt in de collectie van Tresor. Dat is een boek gemaakt van geitenleer, een hele mooie soort leer. Je ziet ook de goudbestempeling. Wat ook wel bijzonder is, dat is dit medaillon. Dat is opgemaakt. Dat is een medaillon gemaakt door Jan IJzenluffel. Dat was in de vorige eeuw een vrij belangrijke edelsmid en emailleur. Het ziet ook dat het ook wel heel kunstig gedaan is. Nou, het papier is gemaakt van lompen. Dat is zo'n beetje het beste papier wat er is. Dan hebben we hier tekst. Die 3 bladzijden tekst. En dat is eigenlijk allemaal met de hand aangebracht. Ook die tekeningen zijn met de hand gemaakt. Nou, wat ook wel bijzonder is, dat dit boek, dat komt uit 1925. En dat is gemaakt voor het afscheid van Pieter Jelles Troelstra. Dat was een hele beroemde PvdA-voorman in de vorige eeuw. Bij zijn afscheid als Kamerlid. Dus, nou, dit is mijn topstuk.